Goedemorgen, Kok. Het is bout weer. Wat voor weer? Ik zeg... Bout weer. Nee, ik zeg het niet. Ik zeg het niet. Ik wou net zeggen. Hey, ik zeg niks meer. Het heeft er iets mee te maken, maar het is wel bout weer. Ja, ik zeg alleen maar leuke, vrolijke dingen. Want alles wat je... Over leuke mensen. Wat, ja, want als je wat alles zegt, knipt je van mijn broek over dat eruit. Die knippen er gelijk uit. Ja, dat is gewoon... Hey, mensen, dat is Dordrechtse censuur. Ja, ja, en als je de originele versie wilt zien, moet je op YouTube kijken. Dan heeft hij dan niet uit je knip. Weet je waar ze de eerste horrorclown hebben gevonden? Nee. In Dordrecht. Ja, zeg maar. Hey, maar wat een gezeik. Verschrikkelijk, wat een flauwe kul. Ik zag, voor die kinderen is dat toch een drama. Ja, bij de Action, 10 euro heb je een horrorpak. Op, ja, dat zal bij Geer ook wel zo zijn. Bij Geer van der Veer? Ja, dan krijg je Geer erbij misschien. Maar ja, wat moet je daarmee? Ja, ik vind het toch wel... maar ik denk dat we daar dadelijk met carnaval wel iets over zien. Ja, in optochten. Zou je dat durven? Ik weet het niet. We leven toch in een maatschappij, Kok. Iedereen doet maar wat. Ik zou je zeggen, ik ben hier horrorclowns tegengekomen. Die waren geen eens gesminkt. Nee. Ja. Je zegt geen namen, hè? Want dat wordt geknipt, dat weet je. Hé, hey, Kok. Ja, wij hebben onze inkomen vastgezet voor de komende 20 jaar. Hè? Ja. Dames en heren, de Kokpartij. We moeten alleen nog even een programmaatje... Ja, is er iemand bij u die voor ons een partijprogramma, niet te moeilijk... A4'tje zat. Hè? A4'tje, A5'tje, maar veel niet veel maar meer. Maar laten we één ding noemen uit het programma. Ja, wat dan? We gaan een zebrapaad aanleggen, zei je net, of zo. gekleurde zebrapaad. Gekleurde zebrapaad. En dan laten we Vera Tax geen zwart-wit, dat mag allemaal niet. Vera Tax daar, nee, knipt die dat. Nee. Ja, maar gekleurde zebrapaad. Ja, dat vind ik voor, de blinde geleide honden ook fijn. Ja. Dus, oké. De kermis. De kermis, ja, ik hoor er wat kritiek over. Ja, ja, ik vind het altijd voor de stad wel goed, hoor. Dat je dit lekker levendig... Ja, maar aan de andere kant, Harry Klep is wel altijd aan het zoeken naar dingen. En ik zag op Facebook een hele discussie. Ja. Het brengt ook reuring in de brand. Ik ben het met je eens dat het een beetje uitgestrooid is. Want hier voor de deur staat ook van alles. Ja. Drijfnat. Ja, maar dan heb je op de parade weer helemaal niks. Nee, parade niks. Dat zei hij van Leo nog. Ga je naar de markt, Leo kom je nog, wat tegen. Ja, het zei Leo. En Leo vond ik terecht opmerking. Ja, Leo heeft ook een beetje, vind ik, een kermisuiterlijk. Een kermisuiterlijk, ja. Maar dat rap bij onze René voor de deur, ja, dat is ook, en daar ging dat over, geloof ik. Ja. En dan vind ik het ook allemaal zo krap. Ja. Dus ik ben ervoor om die kermis op de Maasboulevard te zetten. Ja. Toen wij Venlo 650 jaar stad hadden, was dat zo. En nu binnenkort hebben we Venlo 675 jaar. Dat is in 2018. Daar moeten ze zelf dan heeft voor. Jokers ook hun feestje. De Jokers? Jokers. Is het niet de Jokers? Nee. Oh. Die hebben dan ook hun feestje, want dan bestaan ze 312 keer 11 jaar, geloof ik, of zo, weet ik het. Ik weet niet precies. Dan kunnen ze toch samen wat doen? Maar voor 675 jaar, dat moeten nog ideetjes komen. Ja. Ik heb gezegd, maak weer een kermis op beide oevers. Ja? En ik heb ook een heel nieuw idee. Vertel. Ja, ik zeg, zorg dat de kabelbaan klaar is. Ja, natuurlijk. Dat moet toch in zo'n paar jaar tijd. Ja, dat moet toch makkelijk kunnen. Moeten ze niet Jos Theo laten doen, maar als iemand anders doet, dan komt dat wel klaar, denk ik. Ik vind het... Hey, Kok, het regent, slecht weer, koud thuis, een gerekende vrouw. Wat denk jij? Ja, als je nou dit weekend, hè... Ja. Helemaal geen zak te doen heb. Hè? Dat je denkt, het dak komt me op. De kinderen die zijn aan het zeiken. De kerkdeur zit op slot. De vrouw die kookt iets wat ik helemaal niet lekker vind. Ik ben dat wijf zo zat. Ga dan gezellig naar de open dag hier van het stadskantoor. Dat moet echt leuk zijn.